Jammer genoeg gebruikt u uw camper, caravan, plezierjacht of vakantiehuis maar een aantal weken per jaar. En de rest van de tijd, dan kost uw vakantieonderkomen eigenlijk alleen maar geld. Dat kan ook anders. In plaats van dat u bijvoorbeeld de camper in een duurbetaalde stalling zet, kunt u hem ook verhuren. Inmiddels zijn er verschillende websites die huurders en verhuurders met elkaar in contact brengen. Via zo'n website verhuurde ook Mark de Vos zijn camper en daar plukt hij goed de vruchten van. Kijk Jim, hier zit jij achter het stuur. Ja. Toen hadden we hem net gekocht, hè? De camper hadden we net gekocht. Ja, we hebben in 2011 een wereldreis gemaakt met onze kinderen in onder andere Australië en Nieuw-Zeeland. En daar hebben we het camperen ontdekt als echt een ideale manier om rond te reizen. Toen wilden we eigenlijk een camper huren. Toen dachten we, nou weet je wat, dat gaan we vast vaker doen. We gaan gewoon eentje kopen. En dan zelf verhuren. Mark maakt gebruik van een deelplatform. Hier bieden verschillende particulieren hun bezittingen te huur aan. Zo kun je vaak voor een prikkie een prima camper, huisje of boot huren. De verhuurder hoeft zelf niet constant bereikbaar te zijn voor het verhuren. Dat gaat namelijk via de website van het platform. Op het deelplatform staan een heleboel campers, ook die van ons. Waar precies staat wanneer die beschikbaar is, wat die kost, alle foto's, ook alle reviews van eerdere reizigers. En ik ben zeker van, als er iets mis is, dat het via de website ook weer gelijk wordt afgewikkeld achteraf. Ik had er best veel werk aan vroeger. We moesten huurcontracten maken, moesten heel veel vragen, heel veel mailtjes kreeg je van goh, is die dan beschikbaar, is die dan beschikbaar? Hoe werkt het met de verzekering? Hoe werkt het met de betaling? Kan ik komen kijken? Ja, het is echt teruggebracht tot de kern, het contact met de mensen die met jouw camper op stap gaan. Hey, Avelina. Hey, Mark. Hey. Alles goed geweest? Ja, hartstikke goed. Lekker de vakantie gehad? Ja, prima. Heel leuk. Mooi. Super. Ik denk zeker door de crisis dat we anders zijn gaan nadenken over onze spullen. Ja, ik ga er echt maar 3 weken per jaar mee op vakantie. Het is eigenlijk absurd dat die 48 weken per jaar, 49 weken per jaar echt stilstaat. Dat vonden we 5 jaar geleden volstrekt normaal. Dachten we niet over na dat dat normaal was. Hey, Avelino. Dank je. Sophie gaat naar de volgende huurder. En we hopen het tot volgend jaar dan. Hartstikke goed. Jou ook bedankt. Jij. Tot ziens. Doei.